Het is midden in de nacht als deze auto op de Waterstraat in Zaltbommel komt aangereden. Het is vermoedelijk een Audi A3. De auto stopt voor een juwelierszaak en drie inzittenden stappen uit. De drie proberen de rolluiken van de juwelier te openen om te stelen. In de tussentijd blijft de bestuurder van de auto zitten, klaar voor vertrek. De kofferbak is ook alvast opengedaan voor de buit die ze verwachten mee te nemen. Maar jammer voor de inbrekers, de kraak mislukt en ze slaan op de vlucht. De auto gaat er met hoge snelheid vandoor. Tegen de rijrichting in over de Bosstraat naar de Koningsstraat en de Ruiterstraat. Wie weet meer over deze mislukte inbraak? Herken je de auto in combinatie met de donkere jas met witte opdruk op de linkerborst van de bestuurder? Tip de politie of geef anoniem informatie.